Als er ook nog een rotzakje is, zeg maar, dan is het top, hè? Maar ja, door de af bij het hek, zeg maar. Dus, ja, ik heb dat twee keer gedaan. Maar als je dus met een dagkamp doet en je hebt dus vier hekken. Dat weet ik wel zat. Dus hier staat bij het eerste hek aan de binnenkant. Er staan twee bovenkampen. Dus het is eigenlijk gewoon met één bovenkamp van de spuiten leggen. Echt een keer met de auto langs. Ja, of je moet op die hendels van het hek gewoon een stift maken. Dat je zo. Ja, en Den Haag wel. In de duin hebben ze het allemaal een mooie gedaan. Ik ben al lang blij dat ze dat ene hek waar met de dagtocht door komt, de hoge hek waar het wildrooster nog onder zat, dat ze die aangepast hebben. Er was een hek, zeg maar, 2 meter hoog en dan zat de grendel maar aan één zijde. Dus dan moest je door het loophekje wat ernaast zat, moest je daarna de grendel weer dichtmaken. En als je het hek dan open had, dat is gewoon een hele rijbaan, dan zat er nog een wildrooster in en dat hadden ze dan voor de helft op. Als je dan een smal strookje weer langs moet, dan moet je een paard draaien om het hekje dicht te trekken. Dan moet je met je kop door dat voetgangershekje, zeg maar, om het ding weer af te sluiten. Oh. Maar daar hebben ze nu in ieder geval grendel ingemaakt waar je van een beetje aan het buiten. Dat is al en dat het roerkoos is gewoon heel dicht. Dan krijg je vrij veel voor elkaar op de stadstrip bij de gemeente. Je krijgt wel vrij veel voor elkaar. Ja, dat is ook die picknickplaats en zo. Ja, het is niet helemaal zoals... Ja, maar ik had er alles klaar ook maar weer aan denken en de tijd verrekt. Voorjaar dan volgens wel, hè? Voorjaar ben je allemaal buiten bezig. Er staan allemaal paarden, er zijn allemaal grote palen in de weg. Het is ook wel leuk dat een paar hier in komen. Ja, maar het is eigenlijk één plek. Niemand die het ziet, zeker nou die picknick buiten. Het mooiste zijn ze eigenlijk alleen op nog een paar plekjes, als je zoiets hebt, dat je verschillende kunt rijden. A en K, arbeidsbedrag. Astrid, ik heb alleen van Zola hoger opgelaten, die is niet of het nog uitziet. Nou, dat is een bij afgerekend voor je. Oh, dit komt beter. Ik liep terug, ik denk anders is het straks kosten met de auto. Ja, ik denk dat het buiten. Ja, dus ik heb alles eraf gehaald. Ik weet ook niet wat je deze mensen hebt. Dankjewel, Giel. Zo, nou, die buiten beter bij jou. Ik had alleen even zoiets van alleen, maar ja, ze stond wel heel erg rustig. Ja, daar heb ik ook even naar zitten kijken. Ik weet niet meer. Het was wel even een drempel voor je, volgens mij. Ja, maar niet zozeer vanwege paal, maar meer. Ja, dat weet ik. We gaan thuis wel naar die zin. Ja, en dan. Mag je nog zelf wat doen thuis? Of, ja, dat mag ook wel. Dat is dus dinsdag hier geweest en dan was ik op de telefoon reed. Oh, dan heb ik een dagje. Dan heb ik een dagje. Ja, want die dag kon ik niet, dus ja, die doe jij. Ja. Thank you.
Hij gaat naar het huis.